Straks razen hier op de Westfriesjeweg bij Hoogkarspel alleen auto's over het asfalt. Maar vandaag was dit het terrein van wielrenners, nieuwsgierige bezoekers en hardlopers. U dacht, dit moeten we vastleggen. Ja, ik vond het wel leuk voor het nageslacht. Hè? Of als, nou, dan kun je later nog eens even terugkijken dat je hier geweest bent. En ja, de opening is toch iets speciaals. En eigenlijk hebben jullie dit stuk nieuwe Westfrieseweg ingewijd. Ja, klopt. Ja, het is toch een unieke gebeurtenis. Dus een van de eerste. Is dat ook de reden dat jullie meededen? Ja, toch één keer dat je dat kan doen. Daarna is het voor alleen voor auto's. Dus nu hadden we de kans om dat een keer op de fiets te doen. Dus alleen maar leuk. Het voelt heel bijzonder, laat ik dat vooral zeggen. Maar hoe bijzonder ook, mensen kunnen vooral niet wachten totdat ze vanaf 30 november met de auto over de Westfriesjeweg mogen. Het rijdt fantastisch, mooi nieuw asfalt, prachtig. Dus leuk dat jullie erover mochten fietsen, maar eigenlijk kijkt het er ook wel uit dat je straks met de auto eroverheen mag. Ja hoor, natuurlijk. Ja, daar zit ik een beetje op te wachten, ja. Ja, al dat gedoe met afsluitingen en omritten. En... Ja, ik kijk er zeker wel naar uit om de weg ook te gaan gebruiken. Ja, natuurlijk. Ik zeg, straks gaan we allemaal rondjes rijden over die tunnel en eronder en erboven.